Esa tussen jij en ik, que la acaba entre mi cubo. Ik mis je mitas intimo, falta. Ik hou nog van jou, mitas stima boinde. Jij bent een leugenaar, bota onganayado. Je hebt mijn hart gebroken, boa quebra mi corazón. Ik voel me alleen, mitas intimiso. Alsjeblieft geef me nog geen kans. Por favor, dame un chance más. Ik vertrouw je niet meer, mi nota confiamos más. Je hebt me pijn gedaan, boa así mi dolor. Het is beter zo, ita mi asina. Het doet pijn, ita así dolor. Ik heb spijt, dat doe me. Ik ben er klaar mee. Mita claco cosa aquí. We passen niet meer bij elkaar. Nos nota pas junto más. Jij koos voor iemand anders. Boas pa un otro gender. Jij was mijn alles. Bota bata mi turcos. Ik wil je niet meer zien. Mi no que mira bombas. Pak je spullen en ga uit mijn huis komen. Mañana iba y fue mi casa. Laat me met rust, la camina paz.